met heel veel hoor, die heeft een nummer ontdekt voor veel van deze jongens. Dat is een hit. Dat is een hit. Dat is niet van ons, dat had hij in 74 jaar nog niet gewonnen. Maar nu willen we u eigenlijk daarin betrekken. En dat betekent, en we bedoelen net, dat hier dat allemaal met gaat zingen. En dan is het eigenlijk zo dat we een keer repeteren. Nee, ja. Want uiteindelijk, dit is een openbaar generale repetitie. Dan repeteren we dat en bouwen we dat een beetje op. En kijken we of we dat niet stummig krijgen en in die goede sfeer en allemaal in die flauwekul. En als we dan een overwegger zien, dan zien we gewoon een goede aanleiding. Ja. Dan doen we juist alsof we dat voor de eerste keer doen. En dan zit hier een beetje lid van Lane Zaad. Officieel weet niet wat dat sowieso zien, hè? Niet eens zien, dat zie je wel. Maar dan hebben we samen even gerepeteerd. Nu, weet je niet hoe we dat nu al doen? Liep ik nu evident, dat is eigenlijk steeds tot veel dat meteen eventjes kon doen. Dames en heren, hier wil ik eventjes voor Arie een absoluut applaus, want hier is achter dat nummer gekomen. Dat is de naam gekomen, hij staat er. Het nummer tot ik eventjes de president-directeur van ons ensemble eventjes bijstaan. Ja, de Koninklijke Symfonische Orkestvereniging Lane Zaad heeft zich eigenlijk niets mee bemoeid om eigenlijk populair nummers te doen, maar vooral dus zijn eigen weg getrokken. En nog, als we nu vertrekken hebben. En wat is gebeurd, is dat Arie is op een moment op het gestoelde proberen te zeggen miljard. Dat steert, als we het goed doen, dat trekt hoor. Beetje wie Miep Vink in een gooie team. Weet je wel? Vuurt tot ze zich beukt en dan zegt ze hallo en dan krijgt ze een echo. Anyway, wat we gaan doen is als je het nummer vult, als je het nummer echt vult, dan steert dit. En ik denk dat die ganse Gielbede, 1,60 meter, kut Holland, met alle respect. Tot denkt zichzelf, verdomme, waarom ben ik daar niet opgekomen? Want alleen, hij is er een kweert en even een koeld.